kreeg de presentatie jongen van het plan van aanpak van het RMT. Wat houdt dat in grote lijnen in? Het plan van aanpak houdt eigenlijk in wat wij gaan doen de aankomende tijd. Het plan van aanpak bestaat uit 3 delen. Uit kennisoverdracht, het gastheerschap en marketing. En dat hebben wij vanavond gepresenteerd. Daar is heel veel met ondernemers gepraat, hoe zou je het willen hebben, hoe zou je het willen doen. En daar is ook uitgekomen van, wij zouden graag af en toe wel eens meer gehoord willen worden. En daarom hebben we ook gezegd van ja, wij kunnen het niet alleen. Wij zijn maar een bestuur, we hebben ook een eigen onderneming thuis, alle bestuursleden. Wij kunnen het niet alleen, we hebben jullie hulp gewoon nodig. Willen wij op Noordoost-Friesland een heel groot succes maken. Een van de veelgehoorde kritieken die ik hoor is dat mensen zeggen van haha, weer een plan, dit gaat weer mislukken. Ja, dat klopt. En dat is ook zo. En die geluiden zullen best nog wel gaan horen aankomende tijd. Maar wij zeggen van, we moeten wat met dit gebied. Het is een hartstikke schitterend mooi gebied. Er zijn heel veel mensen die heel enthousiast zijn. Die zeggen van yes, we gaan ervoor. En met die mensen gaan we verder. En als mensen nog zeggen van ja, ik weet het niet. Ook prima, maar wij gaan verder. Wij willen beginnen, wij geloven er wel in. Ja, ik kreeg de presentatie van het plan van aanpak van het RMT. Wat was jouw eerste reactie? Ze bezieken waar we door was. En ze zullen wel maar omdat ze de VVW eerst van kaart halen. Maar ik wil er niks van dat dit ik wat wordt. Want er ben je nou andere bedrijven die het wil doen. En dit is ik al even nou geldwaaierij. Ik zie er helemaal niks in. We moeten je net heel de tijd behoefswijzen. Je moet verder zijn. Want dat we verder met de toeristen bij komen, hier moet heen en weten wij wel hoe dat moet. En in dit plan zeggen ze zich heel dit weer op nee, de ondernemer moet het zelf doen. Nou, dat doen wij zelf wel, maar dan hoeven wij net een RMT voor die we gewoon voor geld kost. Nou, shirt RMT alweer naar Merk Friesland. Nou, hou dan de vlaggen van Friesland eens een keer wat hoger. Wij kwamen hier van de jongens binnen met een lampje, maar net met de Friese vlaggen. Daar moeten we aan denken, want dat kent de boedeloze toerist. Die weet hoe de Friese vlaggen eruit ziet. En net hoe de Rien lampje hier zit als douane, als weet ik wat voor flauwekul. Maar denk maar aan mijn Friese vlaggen, want die is verrekte belangrijk. Want als je nou een gasthuis in Sint-Petersburg in Nieuw-York bij, ze weten allebei net wat douane is, maar ze weten wel wat de Friese vlaggen is.